We kennen de materie, de nodige graan. We kennen dat niet, maar we hebben een goede hoek gezocht. Een goede bok, kijk. Die trekken allemaal snuurtjes. Dat is wel goed aan. Dat zijn allemaal snuurtjes van... Luc weer op achterlijk, hè? Pas op achter de dames toch. Wit. Met zijn... Wit aan de kant. Verloren. Loop maar terug toch. Oh ja. Oh, dik. Nee. Dankjewel. Dat is gemakkelijk. Is het koud? Mooi. Je moet zo mooi gewoon door. Ja. Goede opleiding heb ik gekregen. Dat is gewoon. We staan nog uit. Ja, nog even. Vallen! Vegen, kom op! Vegen! Vegen op de vegen! Kom op!
welkom heten hier op het kasteel van Meer. Et pour nos amis de Wallonie, soyez bienvenus ici au château de Meer pour la fête de Cramagnon. Nous espérons que vous passerez une journée exceptionnelle aujourd'hui. Merci bien. Dan wil ik nu het woord geven aan de wethouder van cultuur van de gemeente IJsselmeergoten, meneer Jacobs. Goedenavond, ja. Precies Jacobs. C'est precies Jacobs. Mocht de burgemeester niks zeggen. Geachte aanwezigen, chers participants, dames en heren, mesdames et messieurs, vrienden van de Cramagnon, amis du Cramagnon. Van harte welkom hier op de binnenplaats van Kasteel Meer. Met dank natuurlijk aan baron de Loué voor dat je er allemaal toestaat, deze goddelijke plek hier, dat we daar gebruik van mogen maken. Welkom ook aan onze Belgische vrienden. Bienvenue à nos amis Belges. En in het bijzonder natuurlijk onze Belgische contactpersoon Alain de These. En ik ga ervan uit dat Alain dadelijk de boel wel zal vertalen. Hier is hij. Als wethouder cultuur en immaterieel erfgoed ben ik bijzonder trots dat we vandaag de dag van de Cramagnon weer kunnen vieren. En dat er zoveel mensen dit mee willen beleven. We zijn in 2019 gestart. Op de Voorhof in IJsden. Met de dag van de Cramagnon. Daarna helaas 2 jaar corona. Vorig jaar hebben we het opgepakt in Opij. Een geweldige dag moet ik zeggen. Met dank aan onze Belgische vrienden. Ja, en vandaag heb ik dan het genoegen om u allen welkom te heten hier. Op het kasteel van Meer. Voor deze prachtige dag weer te vieren. Met dank ook aan de schutterij van Meer trouwens. Voor de fijne samenwerking en zij hebben morgen hier op die plek hun schuttersfeest. En zoals iedereen weet, de Cramagnon, een rijdans. Er wordt gedanst met een aantal Belgische gemeenten in Wallonië, maar ook in onze gemeente. Een aantal dorpen. De rijdans is grensoverschrijdend. Het gaat over landsgrenzen heen, moet ik zeggen. Het verbindt mensen. Mensen houden zich vast aan elkaar in een lange rij aan dansen de Cramagnon. Maar niet alleen de dansers, maar het verbindt ook degenen die de muziek blazen van de Cramagnon. Dus wat dat betreft, een geweldige dag. Laten we het vieren, de dag van de Cramagnon. Nogmaals, hartelijk welkom iedereen. En laten we deze traditie in ere houden en doorgeven aan kinderen en kleinkinderen. En voor dit laatste, als het gaat om verduurzaming en behouden van de Cramagnon, geef ik het woord aan onze burgemeester. Dames en heren, jongens en meisjes. Met zo'n fantastische wethouder als Ferry Jacobs kan ik het gelukkig kort houden. Allereerst hartelijk dank aan onze gastheer en gastvrouw baron en barones de Loo. Dank ook aan schutterij Sint-Sebastianus uit Meer voor de organisatie van deze dag. Aan de vele vrijwilligers, de jonkheden, de harmonieën. Fantastisch dat jullie hier allemaal zijn en dat iedereen kan zien ook wat wij hier in de gemeente IJsselmeergoten te bieden hebben op het gebied van kunst, cultuur en immaterieel erfgoed. Un bienvenue spécialement à notre ami belge. Je suis très heureux que vous êtes présents aujourd'hui et l'année prochaine nous allons en Wallonie. Zoals gezegd, de Cramagnon, onderdeel van ons immaterieel erfgoed. Immaterieel erfgoed dat als functie heeft om te inspireren, om ons identiteit invulling te geven en een verbondenheid te bieden dwars door generaties, dwars over landsgrenzen en taalgrenzen heen. Een verbinding daarmee tussen verleden en toekomst. En daarom ook van groot belang om die Cramagnon voor toekomstige generaties veilig te stellen. En dat gaan we zo dadelijk doen door de Cramagnon officieel in te schrijven op de inventaris van immaterieel erfgoed.
Onze gemeente, IJsseldermargaten, is een zeer culturele gemeente. We hebben maar liefst 15 projecten dit jaar, ook op het gebied van immaterieel erfgoed. Wat we net als ons materiële erfgoed, zoals bijvoorbeeld dit prachtige kasteel van Meer, te verduurzamen, zodat het ook voor toekomstige generaties behouden blijft. En die inschrijvinglijst van immaterieel erfgoed is wat mij betreft dan ook slechts het begin. We gaan natuurlijk voor een UNESCO werelderfgoedstatus de komende jaren met elkaar. Sorry. Gefeliciteerd, nogmaals gefeliciteerd. En ja, de camion is nu bijgeschreven op DIF. Goed Nederland. Was de camion op dit werelderfgoedlijst kriegen. Allee, aan dit woord. Ja, ik ben de camion. Bonjour à tous. Goedemiddag allemaal. Ik spreek hier namens het Waalse Camioncomité, UNESCO en aan alle Waalse aanwezigen vandaag. Je m'exprime aujourd'hui au nom du comité Camion UNESCO et de tous les Bassimosans et Bassimosans présents cet après-midi. Ik wil ten eerste de schutterij van Meer, zijn voorzitter Jos Senden en de gemeente van IJsseldermargaten bedanken voor de organisatie van deze derde dag van de Camion. Tout d'abord, je tiens vivement à remercier la Société des Tirs de Meer, son président Jos Senden et la commune d'IJsseldermargaten pour l'organisation de ce troisième jour de Camion qui va être, j'en suis sûr, une belle réussite. Ik wil ook aan de Waalse aanwezigen bedanken. Jullie hebben tijd gevonden om de Camion te steunen. Je veux aussi vous remercier, vous les camions du Camion Wallon. Vous êtes là pour supporter le comité Camion UNESCO vous tiendra bien sûr régulièrement au courant de l'évolution de cette démarche. En nu, harmonie, bereid? Jullie spelen nu, het is uw beurt. Mag de mensen tegenhouden?